Hallo allemaal. Ik krijg van jullie de laatste tijd echt fucking veel vragen over het gebruik van ayahuasca, paddo's, LSD, noem het allemaal maar op. Ook wel te scharen onder de noemer psychedelica en entheogenen, maar ik noem het liever gewoon medicijnen, want dat is wat het zijn. En waarom, Vincent? Waarom zijn het dan medicijnen? Nou kijk, dat wil ik in de komende tijd met jullie gaan behandelen. Wat zijn het? Hoe ga je ermee om? Hoe gebruik ik ze op een verantwoorde manier? Hoe ga je er het meeste uithalen? Weet je, al die vragen, ja, ik kan het nu wel allemaal gaan beantwoorden in een lange video, maar niemand houdt van lange video's. En ik ook niet. En mijn hoofd is een chaos. En dan, dan ga ik dingen 14 keer vertellen. Dat is voor niemand leuk. Dus ik ga een soort mooie... Een mooie serie maken. Of hoe noem je dat? Ja, een serie. Dat is wat ik ga doen. Ik ga van de chaos in mijn hoofd proberen orde te scheppen. En jullie zo goed mogelijk helpen bij het verantwoord gebruik van deze middelen. Dat het ook daadwerkelijk als medicijn gaat werken voor je. Mocht je erin geïnteresseerd zijn. En de medicijnen zijn die bij mij, die zijn voor mij in mijn leven van onschatbare waarde geweest. Het zijn het grootste cadeau geweest die ik mezelf heb kunnen doen, behalve het leven zelf. Al was ik daar in deze hoedanigheid niet helemaal bij. Maar goed. Dus dat is wat ik ga doen. Heb je vragen? Gooi ze naar je moeder 43@hotmail.com. Het welbekende e-mailadres. En dan kan ik van al die vragen, kan ik die chaos, die kan ik lekker ordenen in mijn hoofd. En dan zo hoop ik op al jullie vragen een passend antwoord te geven. Want de medicijnen zijn nodig, man, in deze tijd. Het gaat jullie goed. Ik ga onderweg naar mijn vakantieadres. En gooi die vraag op de mail, want ik heb nu vakantie. Nu kan ik er wat mee. Hallo!